Dalang kitik met blikhout. Die paard moet door uitkomen. Maar ieders kielig wat alle companies een schop. Maar waarom? Ik gaat mijn eigen op bol stoppen. Ik bleef nog jaren dagen fight. Terwijl je de mensen mij te slaan. Nou ik in de Spaanse meetings dat ook. Terwijl de companies bij ons aan. Ik die zo. Waarom? Ik is nog niet klaar niet meer. Ik is maar aan op planet zij. Wie het zij? Wie is ik? Ik het zij. Hou je op. Hey. Ik doe het 3-6 voor mijn blok. Net om mijn kaart in die meer. Oh, no. Kom eens verder terug in die tijd van ware liefde. Die tijd toen ik in mij verliefd was. Daily kreeg ik slapeloze nachten. Warrior. Dalang kitik met blikhout. Die paard moet door uitkomen. Maar ieders kielig wel alle companies een schop. Maar waarom? Ik gaat mijn eigen op bol stoppen. Ik bleef nog jaren dagen fight. Terwijl je de mensen mij te slaan. Nou ik in de Spaanse meetings dat ook. Terwijl de companies bij ons aan. Ik die zo. Jullie weten eens hoe je niet boy man. Ha? Jullie moeten het goed. Ja, mijn naam is Wayne Boy op het dek. Every time kom ik hier bij je dingen maak het aan. Bij je mensen hou mij top. Bij je niet zit aan mijn pauw. Ik wou wat hij te doen achter mijn bij. Bij je mensen kan me zien, move on. Bij je niet zit dat ik ben net die nice. Every time ik is een man van college. Hi, mijn boes. Bij je niet zit dat tin. Ha? Zij weten hoe kom je ons bij je niet. Dan wat kom je. Dalang kitik met blikhout. Die paard moet door uitkomen. Maar ieders kielig wel alle companies een schop. Maar waarom? Ik gaat mijn eigen op bol stoppen. Ik bleef nog jaren dagen fight. Terwijl je de mensen mij te slaan. Nou ik in de Spaanse meetings dat ook. Terwijl de companies bij ons aan. Ik die zo.